Dan gaan we hier zo het net zetten. Ja, we gaan hier de heide in. Dus we gaan het daar op de hoek zetten. Ja. De avond valt. Dit is het moment voor een mysterieuze vogel. De nachtzwaluw. Hier is het volgens mij de afwisseling van droge en vochtige en natte heide het succes van de nachtzwaluw. En daar houden ze van. Veel afwisseling. Veel afwisseling, hè? Ja. Vooral diversiteit, ja. Ruben volgt de nachtzwaluw al 10 jaar voor onderzoek. Om ze te kunnen vangen gebruikt hij een enorm net. Oh, kijk nou, ja. Ja, dus, Heel dun. Ja, het zijn schemeractieve vogels. Hè. Ja. Dus ze hebben licht nodig om actief te zijn, zowel 's nachts als in de schemering. Maar daardoor kunnen ze ook enorm goed zien. Dus als we dan heel dikke netten gaan gebruiken, dan zien zij dat als een soort muur. Dan denken ze, de groeten Ruben. Bekijk het even lekker. Tot volgend jaar, zeggen ze dan. De plek waar ze broedt is op de zandgronden. En dat is ook omwille van het feit dat er sneller opwarmt, Ja. meer afkoelt. Nu zet hij het aan, hè? Ja, dat heeft hij aangezet, het geluid. Ruben, dit is het lokgeluid, hè? Ja, dit is het lokgeluid van een mannetje dat aan het zingen is. Oké. Het lokgeluid trekt territoriale mannetjes en nieuwsgierige vrouwtjes aan. Hier is een mannetje. Ja? Dus misschien dat we even iets verder kunnen gaan. Ja? Dus er reageert er meteen eentje op het geluid? Ja, ja. Moeten we echt ons een beetje verbergen? Ja, een beetje achteruit gaan. Hier vliegt hij samen. Ja. Boven de dennen. Boven de bomen, hij gaat heel hoog. Oh ja, ik zie hem wel goed. Ja. Wat zo gek is, het lijkt dus helemaal niet donker hier. Ja, komt nog. Ja, Zo licht. dat is de Antwerpse haven, die we eigenlijk, of het licht van de Antwerpse haven, dat hier eigenlijk over de Kalmthoutse heide aan het schijnen is. En van dat licht profiteren de nachtzwaluwen. Die nachtzwaluwen hebben licht nodig om bijvoorbeeld insecten te vangen. Ja. Vanaf dat de maan boven de horizon komt, dan beginnen ze rond te vliegen. Want dan kunnen ze wat zien. Want dan kunnen ze wel zien, inderdaad. Dus onze hypothese is nu eigenlijk dat hier in Kalmthout bijvoorbeeld die vogels de maancyclus niet meer nodig hebben. Omdat die eigenlijk gebruik kunnen maken van licht. De Antwerpse haven bijvoorbeeld. Ha. Ja. Heeft hij er één? Ja. Daar hangt er één in. Oh, kijk. Ja, dit is een mannetje. Ja? Kijk nou wat mooi. De mannetjes die hebben 3 tot 4 mooie witte vlekken op de vleugel. Oh, je hebt er nog één. Inias had er nog eentje. Inias heeft er ook één. Dus dit zijn twee jonge vogels. Als jullie zo naar die bek kijken, dan lijkt dat zo'n heel klein bekje. Maar eigenlijk loopt die bek volledig tot onder het oog. En dus dit hebben die nodig om vliegende insecten te vangen. Hoe vind je verder dat ze eruit zien? Zien ze er goed uit, gezond? Ja, dus we gaan ze zo meteen even wegen. Maar deze vogels ze zijn iets magerder dan normaal. Ja? De komende weken zal die nog flink moeten opvetten, want in september vertrekken de nachtzwaluwen naar Afrika. Dus hij heeft nu nog een 3-tal weken om 40 gram bij te komen. Redt hij dat? Hangt van het weer af, hè? Ja. Onder andere. Wat voor weer moet het zijn? Ja, droog, mooi, windstil warm. liefst of weinig wind. Want dan zijn er veel insecten. Dan zijn er veel Ja. insecten. Ja. Om de trek naar Afrika te kunnen volgen, krijgen de jonge dieren een zender. De harnasjes zijn op zo'n manier ontworpen dat die vogel zich eigenlijk niet hindert in het vliegen wanneer hij naar Afrika gaat. Maar weet je, toch denk ik dat ook veel mensen denken van... ja, maar waarom is dat nou allemaal nodig, al dat gefriemel aan zo'n vogel? Ja, dat is een terechte vraag, hè? Maar je kan eigenlijk die nachtzwaluw gaan gebruiken als een voorbeeldsoort om zo bijvoorbeeld heel veel soorten op lange termijn te gaan beschermen of bepaalde gebieden te gaan inrichten. Eigenlijk Je wil leren zodat je ze wij beter kan leren om de beschermen. soort op lange termijn te kunnen behouden en te gaan beschermen. En iets wat ook leuk is om te zien, dat zijn die snorharen. Oh ja. Heel stevige borstels die verhinderen eigenlijk dat de vleugels van een insect in de ogen terecht zouden komen. Wauw. Dat is ingenieus allemaal. Zelfs gewoon je hand zo opdoet, dan ga je hem erop zetten. Ja. En dan gaat hij zelf wegvliegen. Zo. Ik vind het heel bijzonder dit.
Ja, dus over 2 maanden zit deze in het, net onder het tropische regenwoud in Afrika. Nou, daar gaat hij. Heel erg tof.